In dit filmpje gaan we u laten zien hoe u het beste de staartolie kunt verversen. Deze Tohatsu 4PK heeft zijn eerste 10 draaiuren gehad en dan is het van belang dat de staartolie vervangen wordt. Maar natuurlijk is het ook belangrijk om elk jaar nieuwe olie in de staart te doen. Zorg ervoor dat het bakje groot genoeg is voor alle olie. We gaan nu eerst de onderste schroef losdraaien en daarna de bovenste schroef. Als alles goed gaat, ziet u de olie aan de onderkant eruit lopen. Mocht er nou een grijs of witte melkachtige massa uitkomen, dan betekent dit dat er water in is gekomen. Dan is het verstandig om contact op te nemen met een dealer. Het losdraaien van het bovenste schroefje is verstandig om dit langzaam te doen. Mocht u het schroefje in één keer loshalen, zult u zien dat alle olie er ook in één keer uitloopt. En dat betekent vaak dat het naast het bakje komt. Laat u de olie er goed uitlopen voordat u weer begint met vullen van de olie. De schroefjes zitten fiberringen. Het is belangrijk dat u deze ook vervangt. U kunt nu gaan beginnen om de staart weer te vullen met olie. Begin altijd aan de onderkant te vullen totdat het aan het bovenste gaatje er weer uitkomt. Als de olie eenmaal aan de bovenkant er weer uitkomt, draait u het bovenste schroefje er weer in. Draai deze ook gelijk vast met de schroevendraaier, zodat het vacuüm blijft en de olie er niet gelijk weer uitloopt. Het bovenste schroefje hebben we nu weer vastgedraaid, dan is het tijd om het onderste schroefje vast te draaien. Probeer dit zo snel mogelijk te doen, zodat er zo min mogelijk olie weer uitloopt. Controleer beide schroefjes of ze goed vastzitten en u bent klaar met vullen van de olie. Mocht u na het zien van dit filmpje nog vragen hebben, laat een reactie achter.